Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Leeskunst. Welkom. We zijn ergens anders, zoals u ziet. Normaal zitten we met dit programma in Kerkrade bij Leeskunst op de Hoofdstraat. Maar vandaag hebben we, omdat er een hele speciale gast komt, een ander etablissement opgezocht. We zitten namelijk in Wijnesrade, in de brasserie in het oude kasteel Wijnesrade. Want mijn gasten in dit programma komt hier eigenlijk vandaan. Dag mevrouw Luiten. Hallo. Dag Doen we Lex. het in het Nederlands of toch in het plat? Ja, ik lever in het plat. Ja? Ja. Ah. Geweldig dat ik nu met u hier zit. Nou, ik kan het wel doen zeker, hè? Ja? Ja, zeker. Maar dan moet je wel naar binnen, Oh ja, nou doe maar. denk ik. Zo'n beetje. Marcia Luiten, schrijfster van meer boeken dan deze twee. Daar zal ik even over vertellen. Maar dit is eigenlijk waar wij het niet over hebben. Terwijl ik het eigenlijk een fantastisch mooi boek vind. Ja, maar die stijgt er ook in, hè? Oh ja, maar dat zeg ik er zelf, hè. Het geluk van Limburg. Een paar weken geleden heb ik het programma Lex ontmoet, heb ik Jacques Vinders gehad. En dan hebben we het natuurlijk ook weer 20 minuten lang alleen over het geluk van Limburg gehad. En dan moet ik echt erbij zeggen, dat merkte Tjeu Zoeren bij Leeskunst. Oh ja? Ja, want die Dat ben dagen ik daarna blij. begon hij enorm veel buik nog weer extra te verkopen. Fantastisch. Geweldig. Ja. Geluk van Limburg, Marcia Luiten. Bekend van onder andere Buitenhof en deze boeken. Ik zit met een echte presentator nu aan de dus. Nou, dat is het heel goed. Ik doe maar het, hè. Ja, het gaat vanzelf. Ik heb mijn hele leven alleen maar gedaan gekloot. Nou, dat is goed uitgepakt, toch? Nieuwe boek. Maxima. Maxima Zorgieta. Hoe kom je nou erbij om een boek te schrijven over Maxima Zorgieta? Ja. Ja, wie kom ik daarbij? Kijk, het grappige is dat ze precies even ouder is als ik. Ja, nu ik het in 71. Mag ik dat zeggen? Jazeker, ze is 12 dagen ouder als wie ik ben. En er zijn allerlei van die dingen waarin ze eigenlijk gewoon, die allemaal overeenkomen. Ze had economie gestudeerd, ik heb Ja. ook economie gestudeerd. Bestreken, hè? Ik in Maastricht, zie je in Buenos Aires. Ze hield van reizen, ik ook. Ze had 3 kinderen, ik ook. Die kinderen zijn even oud. Ze hield van gewoon aan dansen, maar ze is ook heel serieus over haar werk. Ik ben ook altijd best wel serieus over mijn werk. Maar zelf niet zo super serieus. En ze over zichzelf ook niet en ik ook niet. En dan kiest ze dan een enorm verschil dat ze ervoor gekozen had om in zo'n, ja, laten we toch maar eerlijk zeggen, in zo'n gouden kooi te gaan wonen. In zo'n paleis, in zo'n leven alleen maar in de schijnwerpers. En het fascineert me dus wel, wie dan zo'n meisje die komt gewoon uit de middenklasse, is niet opgegroeid in een of andere adellijke familie op een landgoed, maar gewoon op een flatje in Buenos Aires. Hoe die dan zich eigenlijk zo goed weet te handhaven als zo'n oud Europees hof is in die oranjes. En het eigenlijk zo goed deed dat ze die hele monarchie had opgetild. Want toen op het moment dat ze in Nederland aankwam, 1999, waren het allemaal wel best een beetje een saaie, fletse bedoeling geworden. Ja. En ik kreeg eigenlijk geen stuiver meer voor dat koningshuis. Juliana gaat, Beatrix gaat. En Beatrix was eerst heel erg gewaardeerd omdat ze zo zakelijk was. Dat Juliana die heel zweverig en een beetje vrolijk en Margrethe chaotisch. Hofman. Dat hij ook allemaal gehad. In het begin was Beatrix heel zakelijk, ik kreeg veel respect voor, maar op een gegeven moment wordt ze ook natuurlijk een beetje flats door niet een vrouw waar mensen heel erg van gingen houden. We hebben haar nooit in publiek een traan over de wang zien lopen. Nou, en toen kwam Maxima met dat hele flamboyante, emotionele ook. Ik ben een beetje dom. Hij is een beetje dom. Ja, jij was een beetje dom, maar dat was echt de slimste opmerking ooit natuurlijk. Want daarmee had ze heel Nederland ingepakt. Ja. Ik reed nog tegen het huwelijk, waren we onmiddellijk omgekocht. Nou, dus ik dacht, hoe is zo'n meisje die gewoon van een flatje in Buenos Aires komt, hoe is die nu geworden tot de vrouw die dit zomaar kent? Nou ja, en ik moet je vooral zeggen dat ik het niet zo zitten om aan dat boek te beginnen. Ik denk, ik ben Ja, dat toch zit gek. ook in het voorwoord. Ja, moet ik er wat in de struik gaan leggen? Dat is toch niks? Ja, een beetje society. Society. Voor elke schrijver. Ja, dat zou ik niet zitten. Maar toen zei mijn uitgever, toen zei ze, nee, alles wordt anders zitten als we toestemming krijgen om met mensen te praten. Dus ik dacht, ja, alles zou anders zijn, maar dat krijgen we natuurlijk nooit. Want als ik één ding zeker weet, is dat die oranjes altijd hun privacy super belangrijk vinden, waar ik geen inkomen.
Maar goed, toen zei mijn uitgever, nou beloof me dan dat je uitzoekt of je toegang krijgt tot familie, vrienden, noem maar op. Dus zei ja, dat zoek ik wel uit. En ik dacht, nou dat gaat toch niet gebeuren. Dus ik ga gewoon met mijn andere plannen verder. Ja. Ik wou eigenlijk weer zoiets als dit aan het maken, waar ik al aan begonnen. Echt hoor? Ja, maar dan over Noord-Amsterdam. Waar ik woon nu, Amsterdam-Noord. Waar al die enorme oceaanstomers zijn gebouwd. Waar de grootste scheepswerven ter wereld... En DSM en zo, ja. Waar de grootste scheepswerven ter wereld logen. En waar dus ook al die arbeiders zijn afgedankt. En in een of andere wijk bij elkaar zijn komen te wonen. Ja, maar tegenwoordig is dat wel ontzettend juppie. Nou, niet alleen maar juppen. Het begon natuurlijk met allemaal kunstenaars die er naartoe trokken. Maar er zijn dus ook mensen uit de hele wereld wonen in Amsterdam-Noord. Marokkanen, Afghanen, nummer op. Het is echt... En dus nu ook de juppen. Nou, enfin, dus ik dacht, dat is echt een te gek verhaal. Heel veel criminelen komen er ook vandaan. Enorm beroemde kickboxscholen. Dus daar zorg ik allemaal in. En toen kwam Maxima. En toen zei ik tegen de uitgever, nou, ik ga wel kijken of het kan. Maar het kan natuurlijk toch niet. Maar ja, echt tot mijn stomme verbazing, een half jaar later. Hij heeft gewoon toestemming. En vind ze het eigenlijk een interessante vrouw? Of is het alleen omdat het met Teek zo veel overeenkomst had? Want Nee. dat hebben ze ook door de wereld gezworven. Ja, maar Oeganda. Ja, Oeganda, Rwanda heb ik gewoond. Zijn er Ja. wel het gebied een keer met de oorlogen en zo? Ja, maar ja, kijk, mijn man wordt diplomaat. Ja. En hij wilde naar het buitenland. En toen zei ik, ja schatje, dat is leuk, maar ik ga een hele leuke, goed betaalde, leuke baan bij de Volkskrant. Ja. Ik zeg, die geef ik natuurlijk alleen maar op om met jou mee te gaan als ik ergens wel kan werken. En dat is natuurlijk eigenlijk alleen maar... in New York zitten genoeg Nederlandse journalisten, hè, die freelancers zijn. Ja, Dus ja. ik dacht, dan moet ik wel nog een oorlogsgebied of iets wat er net neven ligt. En Congo waar oorlog, Noord-Oeganda waar oorlog, Rwanda kwam net door een oorlog. Dus ik denk, nou dat is gewoon, daar kan ik nog verhalen maken. Dus zo kwam ik er eigenlijk terecht. Dus, maar Heeft ze een opdracht gekregen door dit boek? Dit jaar. Nu de afloop. nou, weet je, ik zal je zeggen, het is wel het moeilijkste geweest wat ik tot nu toe heb gedaan. Om allerlei redenen. Want toegang kreeg je tot die mensen is 1, maar om ze aan het praten te krijgen is 2. Het is gewoon in allerlei opzichten heel moeilijk geweest. Ik moest zo'n land gewoon veroveren. Hè, in Ben je het wel begrepen. geweest trouwens? Ja, ik ben 3 keer naar Argentinië geweest. Oh, dat is al eigenlijk. Heb je ook tango gedanst? Of? Nou, ik ben gewoon kijken. Ik was heel bang dat iemand me zou vragen, want dan denk ik, hoe lullig me dat uit? Ja. In mijn gebrekkige Spaans, want mijn Spaans is echt maar weinig. En als ze nog eens zitten, dan zei ze eigenlijk, ik ben hier om te dansen. En nee, maar ik ben dus wel heel veel gaan kijken, want die cultuur van Buenos Aires, vooral is heel veel tango. Dus die reizen waren natuurlijk fantastisch. Maar ja, kijk, toen ik aan het Limburgboek begon, ging ik terug naar mijn geboortegrond. Ja, maar wie wist eigenlijk, want het is natuurlijk het meest interessante boek wat in Limburg ook Nou, dank je. Maar wie wist dan in godsnaam, dat onderwerp, had ik dat geïnteresseerd omdat ze naar boete Limburg wisten gegaan? Denk Ja. ze als ze hier was blijven wonen? Wow, hij heeft dit nooit geschreven. Nee, ook niet op deze manier. Hij heeft nooit geschreven. Hij heeft nog niet kunnen schrijven op deze manier. Maar het is eigenlijk die combinatie dat ik hier geboren ben. En Ja, want we natuurlijk... zitten niet voor niks hier in de brasserie. En Nee. Wienersrooi, hè. Nee, want ik ben hier vandaag om Je bent van Wienersrooi, hè? Ik ben van Wienersrooi. Ik ben Als ik hier... heb ook op school gezeten. Ja, Noem Sint-Jan. ze ook. Precies, Sint-Jan. En in Maastricht gestudeerd. Ja. Dus ik heb echt tot mijn 24ste of zo, 23ste, in Limburg En toen ben gewoond. ze naar München tegengekomen met Roman en toen ben ze maar, of was je al eerder vertrokken? Nee, ik vertrok al eerder naar Amsterdam. Ja. Daar kwam ik later tegen. Maar goed, ik begon hier aan, grappig Ja. genoeg, toen ik woonde in Oeganda. Ja. En ik reisde heel veel om verhalen te maken. En ik reisde, op een gegeven moment dacht ik reis altijd naar gebieden waar delfstoffen werden gewonnen. Hè? Waar dus mijnindustrie Die is. associatie als hier met de koel. Maar die eigen eerst niet. Dus ik ging, weet ik wat, naar Mozambique, waar ze steenkool, maar Ja, ja. olie en alles kunnen vinden. Congo, de oorlog in Congo, die gewoon allemaal om alles wat in de bodem zit. Ertsen, coltan, goud, diamanten. In Oeganda wordt olie gevonden. Nou, we hebben een enorm nationale rel, want voor wij wordt die olie. En op een gegeven moment kwam ik toe van weer een reis uit Zambia. En toen zei ik tegen Jeroen, God, opeens realiseer ik mij dat ik altijd maar verhalen maak over mijnindustrie. En ik kom zelf uit een mijngebied. Toen zeg ik, en ik weet er eigenlijk niks van. Je zit dat hier allemaal te beschrijven. Ik weet een paar dingen. Overal waar delfstoffen worden gewonnen, heeft dat enorme gevolgen voor de bevolking. Natuur. Voor de natuur, voor de economie, voor de cultuur. Zit ik allemaal te beschrijven over Mozambique en Zambia en Oeganda en Rwanda en Congo.
En ik weet niks van mijn geboortegrond. Dus als we terug naar Nederland gaan, ga ik zo'n boek maken. Wat van kaf tot kafje dat verhaal vertelt. Want ik ken het zelf ook niet. Nou, dus toen zorgde ik op de azen van wanneer gewoon eigenlijk truc. En wie kennen we truc gewoon? Want ja, dan moest ook natuurlijk weer een werk hebben hier en zo. Dus toen we terugkwamen, toen ben ik gewoon eigenlijk op dag 1 met dit boek begonnen. En toen ben ik hier bij 3 maanden gewoon wonen en heel veel mensen gaan spreken. En zo is dat boek. Het is eigenlijk, ik vind het zijn 2 boeken in 1 boek. Het boek, het verhaal van Jacques. Van Sjaki. Jacques Vendels in deze. Ja. En wat er hier allemaal gebeurd is. Ja, maar ik doe het precies hetzelfde in dit boek. Wat ik eigenlijk het allerleukste vind, is om zo'n persoonlijk verhaal. Hier is het Sjaki en dat is het Maxima. Ja. Ik zelf vind dat heel leuk. Dit is dan zeg maar echt een arbeidersjongen. Hè, de zoon van de Koelpiet. En zie, Wutal is dan de koningin. Maar dus in heel andere kringen eigenlijk een beetje hetzelfde te beschrijven. Hoe iemand enorm gevormd wordt door zijn omgeving. En dat geldt voor haar ook, want haar ouders worden niet rijk. Die worden natuurlijk niet slecht af, worden geen arbeiders, maar die worden niet schat hemeltje rijk. En ze gingen met de allerrijkste in dat Argentinië, dat ook nog eens totaal in oorlog wordt. De kids allemaal het verhaal over 1978, het WK voetbal. We zitten nu in het EK voetbal. Nou, ik beschreef heel uitgebreid dat WK voetbal, omdat ik dacht dat is interessant, omdat ze aan de hand van dat wereldkampioenschap, hoeveel de finale verlezen, die we dus hij moeten winnen, lezen ook in dit boek. Ja, maar de Argentinië hij nooit in de finale mogen staan. Nee, dat lezen ze allemaal in dit boek. En hoe dus de politiek dat wereldkampioenschap gebruikt om dus zien enorme vrede, militaire dictatuur, gewoon van een soort van verguld randje te voorzien. Want de bevolking loogt er nog in katzwijm natuurlijk. Wie zie de wereldtitel hij gewonnen. Dus in dit boek doe ik hetzelfde. Dus dat verhaal van Maxima is eigenlijk net zoals Sjaki een lijn door dat boek, maar het vertelt de geschiedenis van dat land. En dat is denk ik wat het zo interessant maakt, eerlijk gezegd. Dus niet alleen een oranje fan, een koningsgezinde. Totaal niet. Dat is, boek te lezen. Nee, dat is juist de grote misvatting. Misschien had dat er groot op moeten zitten. Ja. Vooral ook voor niet-oranje fans. Ja. Want ik merk dat mensen die het gewoon lezen, die eigenlijk die tegen mij zeggen, ja, nou, ik ga het lezen omdat ik jou ken. Maar ja, ik heb niks met die Maxima. Die gewoon dan lezen en die bellen me echt in, zeg maar, in enorme opgewonden verbijstering. En zeg ik vind het fantastisch, want het gaat, ik leer zoveel over het Argentinië en dat Latijnse en die dictatuur en dat wereldkampioenschap. En het gaat ook over die Nederlandse voetballers die er komen en dat ze alleen maar kosten spelen met een bandje van de Cats. Dat bandje van de Cats wordt al doebis van de muziek. De weet van hoe belangrijk muziek voor jullie is. Ja. Nou, in de spelersbus, ze worden het bandje van de Cats vergeten. Worden ze naar Argentinië gegaan en zongen de Cats. Het wordt dramatisch in de eerste ronde. Ze verloren of ze speelden slecht. Toen is ook Nederland een bandje van de Cats opgestuurd. Toen stopten ze in de spelersbus het bandje van de Cats, uit Volendam of zo. Palingsound. De Palingsound. En opeens ging het voor de wind. Nederland waren echt godenzonen. En die Argentijnen die deden alles om het Nederlands team te frustreren. Maar dan nog echt alles. Die hebben hotels, dag en nacht lawaai en zo het allemaal. En het bandje van de Cats uit de bus gejat. Nee. Echt hoor. Dus, wie bent ze erachter gekomen? Ja, met heel veel luproot. Heb je ook met voetballers gekald? Nee, maar ik heb wel met de verhalen van voetballers gelezen. Oh ja. En toen voor de finale wordt het bandje van de Cats weg. En die jongens, hij ziet, dat wordt gewoon hun bijgeloof. Zonder de Cats kosten ze niet meer winnen. Nou, de weet wie is afgelopen. In verloren finale. Ja. Wat gaat je hier nou doen? Wat gaan ze hier nou doen? Want je zei, ik heb een nieuw boek. Ja, ik was begonnen dus aan Amsterdam-Noord. Ja. Ja, ik weet niet of je dat nog oppikt. Ik heb allerlei ideeën. Wat heb je van Limburg dan? Nou, eigenlijk moet hij nog een deel... Nou, Limburg nog even... Ik ben 4 jaar met Limburg bezig geweest, hè. Echt wel? Ja, en dus dan... Maar het blijft verkopen. Ja, fantastisch. Daar ben ik zo gelukkig mee. Het blijft echt hartstikke goed verkopen. Ja, daar ben ik echt... Ik ben er zo blij met dat het voor u... Ik kreeg heel veel e-mails, hè. Sjaki nog veel meer. Dat wat ik ook zag in dat programma er zit... Ik kreeg er nog 10 per week. Ja, het is ongelooflijk. En ja, echt 1 per week. En nu die een ganse leven nog eens beginnen te vertellen. Wat ze in de koel hebben metgemaakt en wie het dan wie het tools was. Nou, dat had ik nooit durven dromen. Dat vind ik eigenlijk het allermooiste. Dat het gewoon voor heel veel mensen hun geschiedenis had teruggegeven. Ja. En ook zeg maar de trots op wat ze daar hebben klaargespeeld hebben. Dat had het ze teruggegeven. Daar ben ik eigenlijk heel blij om. Maar Maxima Zorgieta, haar moederland. Ja. Haar moederland. Ja, dus er moet eigenlijk ook nog een deel 2 komen, vaderland.
Maar ik vind dit, ik ben hier eigenlijk, het andere moet ik nog schrijven hoor, maar ik vond dit fantastisch om te maken, omdat ik zo in dat hele Argentijnse moest duiken, zo wie ik ook terugdook in mijn eigen geboortegrond, wat natuurlijk veel makkelijker wordt. Want als in de get zei, iemand zei ja, dan wist ik al, dat betekent nee, weet je wel. Ja, dus ja. ik kende de codes. En ik wist wat alles betekende. En dat hier had je natuurlijk een wereld waarvan ik de codes niet kende. Nee, maar dat is gans nu, hè. En die barst van de codes, dus dat is ook wel weer fantastisch om daarin te duiken. Nee, dankjewel, hè. Graag gedaan. Het is voorbij, hè. Echt nu al? Ja, dat is voorbij. Het is hartstikke voorbij. Ik ken het terrasje gaan pikken hier in de brasserie in Wienersroa. Ja. Maar dat was een feestje, hè. Ik moet schrijven voor je. Och ja, wat je. Oh ja, die beuk. Die geesten we allemaal voorzien van handtekeningen. Jazeker. Ken ze die beetje allemaal fijn ophalen. In Kerkroo. Over Tjeu gesproken. We gaan verder met de tips van Tjeu. Deze keer ga ik het hebben over een boek van Dan Brown. Die kennen we allemaal van zijn thrillers, de Da Vinci Code, Bernini-mysterie enzovoort. Deze keer ga ik het hebben over zijn nieuwste boek. Het Wilde Dierenorkest, een prentenboek voor kinderen. Met hele leuke, grappige prenten. En het gaat over een 20-tal dieren, zeedieren en landdieren. En wat er heel speciaal aan is, er is een QR-code. En met die QR-code kan een muziekapp gedownload worden. En ieder dier heeft zijn eigen liedje op die app staan. Het kleine olifantje kan nog niet zo goed zingen. Dus af en toe is hij gewoon vals aan het zingen. En dan lachen zijn broertje lacht hem uit. Maar zo met gaat het hoe langer hoe beter. En maakt hij een mooi muziekstuk samen met zijn broertjes. Echt aan te raden. De kinderen die het lezen vinden het hartstikke leuk. Het Wilde Dierenorkest van Dan Brown. Sinterklaas is eeuwenlang beschermheilige van de schippers op zee geweest. Er zijn er ook knap wat verzopen in de loop der jaren. Aldus Herman Vinkels in zijn boek. De cursus omgaan met teleurstellingen gaat wederom niet door. In dit prachtige boek, een samenstelling uit 2 werken, laat Vinkels ons weer glimlachen, grimlachen en ook nadenken. Zijn wijsheden worden zowel geciteerd in de cafés als op filosofencongressen. Vinkels op papier is plezier, waar je lach en denkrimpels van krijgt. Dus zeker niet alleen voor de vakantieperiode, maar ook daarna veel plezier met dit prachtige boek. Ja, daar zijn we dan weer. Dat was de tips van Tjeu waren dit, samen met Puk overigens. Tweede gedeelte van dit programma. Ik ben een beetje verwisseld van plaats. We hadden het eerste interview, is toch al een paar dagen geleden, met Marcia Luiten in de brasserie in Wijnersrade. En voor dit gesprek aan tafel zijn we weer terug bij Leeskunst aan de Hoofdstraat in Kerkrade. Aan tafel met Wim Heijmans. Dag meneer Heijmans. Volgens mij kennen we beter plaatkallen. Hè? Sowieso schrijf je tenminste ook. Je schreef ook alles in het plaat. Het is ook te verstaan. Ja. Je lezen is natuurlijk een ander verhaal en zich geschreven. Ik heb nooit met het lezen, moet ik u vertellen. Dat kan je je voorstellen. Ik had een eigen website hoor, en dan toen ik wat ik erop schreef, toen ik op vuur lezen. Ja. Dat zien te luiden, maar ze huren het ook en dan die combinatie die is erg goed. Dialect is een keer een gesproken te kallen, een spreeksprook. En kan daardoor erg evolueren, kan veranderen. Kan ook andere klanken wat mee komen in de loop van het ziet. Nu passeert het ook dat er Hollandse woorden tussenkomen die gewoon niet vertaalbaar zijn. Daar had natuurlijk wel puriteinen die zeggen het moet allemaal zuiver zien. Zuiver en schriefwijs. Ja. Maar ik vind dat het moet beleven. Je moet zich heen voelen in de spraak.
Ja, dat is natuurlijk een ontzettend groot verschil tussen Kerkruid, Heldens, Remungs, Maastricht. Maar wat voor iedereen hetzelfde is, dat zich geen voelt in een sprog. Ja. Ik noem het allemaal de broers van de man. Ja. Het kan over de diepste, over de emotie. Ja. En werd in een andere fase, zal ik maar zeggen, getekend en dus vertekend. Door al die regeltjes allemaal. Dat is in het Hollands trouwens. Ja. Ik ben nooit zo'n spellingsman geweest, al ben ik schoolmeester weer, maar ik vind beleving erg wichtig. Word je schoolmeester? Ja. Ik kan me als kind herinneren, ik schreef allemaal Jansje verhaaltjes. Ja. Maar wat mijn verhaaltjes zocht, daar stond allemaal goede streven in. Ja. Omdat ik vind met een thee schreef het. Dat vond ik de meester wel wichtig, omdat ik moet leren dat ik mijn idee moet zien. Ik word bij Sint-Meerten, dus met jonglu, die over dialect verteld hadden, bij workshops. Ja, dat kwam naar aanleiding van een prijs wat ik verdiend had. Ja, van chic literatuur. De chic literatuurprijs en er was een prijs bij, maar dat kost er ook nog een verplichting of zo? Ja, dat kost 1500 euro. En 1000 euro wint ze dan op minimaal 3 scholen. Dat jongens vertellen, of leest die jongens zeer of wat dan ook. Ja. En zodoende kwam ik toch. En dan had ik die jongens dat vertellen, die houden ook wel oren nog. Ik kan me nog herinneren, dat Kink schreef het, ik vind je lief. En hou dus vind met een T schrijven en lief met een V. Ja. Nee, en dan moet ik nog je leren aan het Kink, was toen zo'n hoge zin, ik vind je lief. Moet zeggen, ik vind je lief. Met een lijkt dat aan oes, zo liefdevol. Die in de jaren 60 covert te maken met Provo. Ik kan me herinneren dat ik de Provo-krant uit Amsterdam meebracht. En dan moet je schrijven wie het is. Het had het nooit gehoord even. Op de schoolkrant, op de fonetisch eigenlijk. Op de kweekschool. Beetje min of meer fonetisch. Ja, dat was een magnifiek interview. INTER. VJOEW, wie het is. Ja. Dat was zo makkelijk geweest. Er moet zoveel energie steken, kinderen, dat bij te brengen dat zijn regels. Dat vind ik gewoon verschrikkelijk, want die regels allemaal ook ontleden. Met kinderen op de leerschool. Daar heb ik eigenlijk nooit zoveel verstand van gehad, moet ik je vertellen. Nee, daarom. Leidend voorwerp, meewerkend voorwerp, kan ik nog herinneren. Ja. Maar voor de rest weet ik gewoon niet meer zoveel. Nee, maar ik hoor de vrije versvorm. Dat wordt toch zo'n een zin moet om vlees. Je verantwoord, onderwerp, persoonsvorm, al die bepalingen. Nee, in zin van één woord, dat toch negeer. Je kunt één woord neerzetten. Het had zoveel te betekenen. Hoeveel tijd besteedt je op de dag aan schrijven? Dat zou ik niet weten. Ik ga naar een eigen website en ik zit er iedere dag op te werken. En, aan lezen en schrijven. Ik lees er natuurlijk veel. Lezen, schrijven. Ik denk tussen de 4 en 6 stunden per dag zit ik. Echt hoor? Ja. En ik ben ook vanaf mijn pensioen ben ik ook veel langer lezen. Daar ben ik enorm nieuwsgierig, erg geïnteresseerd in filosofie en een universum, oneindigheid. Ja. Of een quantum gaat of relativiteit, ik vind het allemaal erg boeiend. Dat is. Ben je ook bezig? Ja. De jong van geest. Dat is een deel van een goed geheel en dat fascineert me ook. Dan ben ik ook bij de Jan van het Ziet met een tekst begonnen die zich aanspeelt aan de rang van de ziel. Daar ben ik ontzettend keer. De Jan van het Ziet is, spreek het goed uit? Ja, de Jan van het Ziet is het laatste boek wat hij geschreven heeft. Ja. Dat is een verzameling van columns. En de spazierjank door het jaar. Ja, een verzameling van columns en gedichten die ik op de website. Dus iedere week schreef je een column, iedere fiets een gedicht met foto's. En daar hadden we toen een kweersnitje van, en dan had ik een jaar gevolgd. In de column over iets, monden, en die andere monden die allemaal komen. En die zijn natuurlijk ook gerelateerd aan het ziet van het jaar, die columns. Dus vandoor want de loop van het ziet had gevolgd. Ja. En dat iets, dat is filosoof. Een wandeling door het jaar, een spaziergang door het jaar. Ja. We wonen in een vuurstad van Polen en ik ga in 2004, aan zijn boek, daarboven gepraat, de naad van de blauwe klonen. Dan zit er Polen. Moet er wel even erbij zeggen, want het meeste misschien in Polen is Paul Welen. Ja, Paul Welen is de directeur, eigenaar van de uitgeverij. Lili. Ja. En dus hadden we net een keer ziet dat er nog een keer een boog van die hoest kunt zetten. En dan zetten we ook een schilderij van het kader erop. Mijn vrouw die is overleden. En ook een soort
nagedachtenis of wat kale is toch. En dat boek, de vooraanstaande Limburgse literatuurprijs kocht, dat was natuurlijk voor ons familie erg. Veldeke? Hoog? Ja. Veldeke is de Limburgse Vereniging voor de Talen, hè? Of nee, de Vereniging voor de Limburgse Taal. Ja. En daar had ik een paar keer 2 keer een literatuurprijs in 99 en 2001 gekregen. Ja. Leuk. Ik kan dit ook wel lezen, maar ik moet het heel oplezen, anders lukt het me niet. Doe het maar. Het hier waarom wil het heel op, omdat die klanken, die zijn zo schön. Je hebt die warm gevoel. Je hebt toch zelfvertrouwen. Dat is toch, het is toch geen wetenschap die te lezen, het is een beleving. Want je al zei, het is de borst van de man. Ja. En de mensen ook, je hebt het betekenen van een andere mens, moet in zijn spraak komen. Ja. Dus daarom moet ze die ook goed zelf heen voelen in een spraak. Ik had de meeste spraak en de meeste talen in bed geleerd. Ja. Moet ik je eerlijk vertellen. Ja, vertel maar. Ik kan ook een ganse hoop talen. Wat gaat je... Het is gebarentaal. Of je gebarentaal ken ik ook. Ja. Gaat je nog gaat nu iets maken? Ik ben om. Nee, of alleen de website? De website nog. Ja, met verschillende groepen werk te samen. Bij Max Producties. Daar had ik toch kelder voor je schrijven. Dat zijn voor de corona, het zit voor hem aangevangen. Toneelstuk? Ja, voor de scholen. Ja. En dan ook is dat met alternatieve vormen. Rosela Taster en Max Chalier? Precies. En Wille Hamers met muziek. Ja. Kevin Starmans geschiedenislied. Die heeft een historische achtergrond met beelden en muziek. En dan een geweldig solotheater van de Rosela Taster. Ja. Daar heeft er kelder voor geschreven. Ook dialect. Ja. Op de scholen. Daar ben ik met hem jong. Wat ook ganz interessant is een opbewerker. De eerste in Kerk aan de West is de Björn met een groep kunstenaars om te werken aan een project. Ja, van den Berg. Ja. En Sydney van den Berg. De is dus een heel hoog. Dus wat kent ze van. En die hebben mij gevraagd met dialect ook met ze door te schrijven. En het interessante is dat het jongen zijn van jaar of 23 en ik met 74. Verschillende generaties. Een E-project weer genau dat doorgeven. Dat ik als schoolmeester allemaal zo gewoon te vertellen. Me doorgeven. En dat is een rap, is er je maat. En ik ben een rapper en ik ben mijn dialect. En liedje, zal maar zeggen, hoe wat over een paar weken gepresenteerd werd. Oké. En is een kunstenaar zelf, de airbrush kunstenaar, een bekende. Ja, James Hetlack denk ik. Ja, genau. Dan geeft op dat moment aan een goed winkelpand. Een spekij geeft dat plaatsvinger. Ja. En dat vind ik natuurlijk fascinerend om met jullie samen te werken. Goed, ik wens u nog veel toneelstukken. Ik wens u nog heel veel beuk. Ja. Ik wens u nog heel veel succes op de website. Ja. Wie heet die website? Onderwegs. Bestaat nu al juist 15 jaar. Onderwegs. En daar kan ze van alles... en daar kent er van alles loesteren van de Zie loesteren, kijken. Oké. En vooral genieten van Kerkhuis. Dit was de aflevering van de Parkstad Boekenclub. Eerste gedeelte deden we vanuit Wijnersrade voor de brasserie. Voor een gesprek met Marcia Luiten. Tweede gedeelte, zoals al deze gesprekken, vanuit Leeskunst op de Hoofdstraat in Kerkrade. En dit was het met Wim Heijmans. Volgende week zijn we er weer. Bedankt en adieu. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Leeskunst.